Hoe we ook bidden en hoe we ook dichten, liefdewaartse repet in oorlog en geweld. We leven tegelijkertijd in een verleden dat blijft, in een eeuwigheden, een onveranderlijke toekomst waarin de dood ons scheidt van de stilstaande tijd. Cosmopoliet. Nieuwrijk, gezeten in zijn business seat, zijn hoofd voortdurend in de wolken, voelt hij zich pas echt een cosmopoliet. Boven stad en land vervliegt hij zijn tijd, naar Nice, Dubai, de Seychelles. Hij krijgt de jetski die hij verdient. Hij rijdt in een kar over een glad gazon. 1000 ballen zwemmen in de Rode Zee. Hij doucht onder een sneeuwkanon. Hij is een fervent babbelaar, geen journalist kan om hem heen. Thuis heeft hij een papegaai die met lange tenen praat. Hij ademt kort in doofgeslagen duinen, juicht voor een Belgische monegask die als Nederlander wordt onderscheiden koninklijk. Oh yeah! Apocalyps. De wind nadert fluitend over de oceaan, komt aan land, stookt zomervuren op. Koeien schuilen onder dode bomen, kinderstemmen zwijgen in verdroogde weiden. Boodschappers happen naar zuurstofarme lucht. De ontkenners zijn al het eerst gevlucht. Een dorp ijlt in een drooggekookte kuip, waarin zelfs geen hond meer jankend huilt. Een strijd woedt in het vlammend licht van de allesvernietigende apocalyps. Een vliegtuig dropt een peloton van water naar het verschroeiend vuur op aarde. We verlangen naar een koude, natte winter, willen ons warmen aan de houtgestookte haard en wachten op de volgende zomer. Laatste, dat heet samen. De straat is een oorlogsgebied, een permanent slagveld in de stad, zegt hij die zich te voet of op de fiets dapper te redden tracht. De longen zijn weer volgestort als hij zijn trappenhuis bereikt. Zijn buurman stapt zijn Cherokee uit. Op de parkeerplaats smelt het asfalt weg. In het belang van het klimaat, zegt hij, moeten we er samen tegenaan. Samen, samen, samen. Samen voor een gezond bestaan. Want het loopt al tegen 12, dus we hebben vreselijke haast. Opzij, opzij, opzij. Misschien komen we nog op tijd. Onder het licht van de buitenlamp roei ik met Guy de Maupassant door nog een bladzij onmacht en verraad voordat ik naar bed toe ga. Want het is al 11:55 en morgen vroeg kraait alweer de haan. Dank u wel. Harmen Samen Malderik.